Mais après, c'est wat de verzan, Ah ja, ik min je hele binnen wil je bien trigger de hot du nord de punse. Ja. Ah ja. Kost het lang niet naar een tuze, tamma daar zo kallaga. Ah ja. Aga we zit reset ganer. Oh, oké, daar hebben ze dan het wat bloos specifiek. Ik moet zeggen, de gelin we zijn gewerkt, de botre dinan we zijn laat. En we brengen jou de labour. Ah ja. Ja, weet een mooie een, maar keer eens een tegen ze te preveren ze. Pim gooi hubbel. Ja. We willen bien trainen die man. Ja. En we zijn gewerkt per bim de hoete, moesten dan is het al het oude labour dat schijnt dat er ook. Ja. Ja. A pe da yo en dal da labor ala natan quoi. Pe lo en kezek. Oh, sans het. Hier is het trimag labor. Ah ja. Doe het partout quoi. En je zo braas als onder met z'n drie. Pe ta re wa mahu nu. Ah ja, kees ik aan, maar wat kees ik in het morgen. Ah non. Ah non. La rezo die sor. Oh, een keer de lode lare gas ik zo druk of Ah ja? u mag kwestion de wat daar. Ja. Ja. Oh, lode een keer komen die dus. Ja. Ik heb stress in jou dan met. Mais pe ta re we ze trouhet mes rape. Is een keer. Ah non. Oh no. No. Hoe dat heet, maar ze zijn heel door verherblas, ja. Elias, we zijn terug helemaal, ben mon de gastees nog. Hij is verherblas, de laatste hoed, de gastees de boer. Nee, dat wie niet in, dat vind dan trouw ja, juist. Ja. Ik had heel erg wischer je krijgt op kassarie. Een tam, ja. Tam veel wischer, ja, vind. Dan van de wegen zijn kaskoot, maar dan brengen nu de blies op die doen dan wel juist. Ja. Penos gozout, Hè? Penos gozout pidi vo mahat quoi pe. Dat is zo een specialiteit. Ja. Ja. Age peta. Gewoon kordio met begrijpen dan meer zo kind. Ah ja. Ja, de PC we ze niet brengen we hun wat ko. Ja. Ja. Penos gozout goed kleven mus bede we ze celle du zo den. Ah ja, maar dan hebben we weer noord. Ja. Ah ja. Pas Moet alle conformatie meer en kas. Ja. Ja. Armod ma. Moet maar je great dat je moet maar wees je wisket we zijn groot met moet. Ja. La Cadaneo da Valle en tam. Ah ja, daar hebben ze hier ja. Ja, goed. Kleven mus bede di shelpi parce que we kleven dan mij. Hè? Di shelpi. Die Selpie? Ja. Ah ja, lodo malton. Ja, Lodo poker. Pokardia. Ja, daar hebben we kleren ja. Ja. A di shelpi wa Armod da Valle dan. Ach, ja, maar hij had reuzen dan meer komen Ja. Dan brengen we kefal. Ah, jo, sans het in de Valle, die Selpie zo, dan go malton dan maar doen poker not een nieuwe poker not dan naast dat skije draait de negile moest een nieuwe malton met ook het. Ja. Oh ja, bep zo trouw. Ja, zuur. Ja, goed. Daar wat die sor met mestra evide. Fina nou die gaan dan maar doen eens niet geschuld. Ja. Agandre we Save bij Halischer. Ja, André we ze deske de guerre quoi. Oh, goed, op is de brein willen dan kan de hoed goed publice dit per keer nou. Ja. Agandre wat keer prena willen is. Oh, ja. Vind mine brein willen bien peu près ben nog heel misko. Ja. De weer is de brein door kost skalaga voor Gerien betaal. Ene was ke man de goede zewa. Lodalo we commence dan de Mayenne de brein. En dan hebben we hier maar de misdu peu près is ik voor Mayenne in Chateaubriand. Men ook bij de zommers natuurlijk. Dan regen. Daar hebben we Pelawala. Ja, trafikerden die heen kwam, de brein regen ja ze een nummer dat te komen kerst. En daar waren ze allemaal goede zeebaar voor doen. Ja. Lanier minimum me bij de brein, een bulje. Ah ja. Ja. Agandre we ze beploos nu. Ah ja, beploos, zijn ze ko? Beploos. Maar de brein pimp vind me want zeggen bien nog niet planori pour een playwer die was we ze gewoon hebben. We missen keer drie per bijwerk planor kwam. Ze twee ze gewoon ze dope 3, brein daar dope 3 helpen bijwerk ko. Maar zo leg. Ja. Agama foire Montreux-Lazier. Et Montreux-Lazier we ze foire. Ja. Ja, Fournière surtout. Ja. On est joie principale. Ja. Même zeg série quoi. Ja. Oui. Maar dan hoor je voor bem zeg is meurs voor Santes Katil. 25 november.
ben maar nu een is duur quoi. En feta Hebben ze afwaarts hebben ze poliert. Afwaarts hebben ze San Nicolas, maar in de stad hier stoor hem. Ja. Ablam dan even la varet voor een erg dan nu. Ja, bezoek waar een neer. Ja, maar te heel. Een neer. Plateau quoi. Ja. Et Barbados qu'elle dit de Pawakizek, qui pour nous mine la misère en a plusieurs demi vous êtes dans le néo tao. Pas vous êtes trop de l'os de on pas vous êtes la crinier non. Ja. Mine vous êtes rouge en a. Dans le néo well of free loose. André qu'elle a dit là. Ah, dan moet bij geweest zijn. Ja. La mine avait dit nous aide moi. C'est tu t'es parce qu'à la grâce pour un gars de très on peut garder la mogue d'abord. Ik ben ons reed jong. Oh là. Die is zijn naam zeg. André vous êtes derrière il est. Ja, dan wil je min reageer quoi. Ja, mais nous qu'elle a dit il est tout avait plusieurs papas des hon tao que de veillin mat quoi, avec ces gouerzet wie les chinois trop moi c'est. À un moment, Bijakirin a dit plusieurs avichou avec une kegouerzet kir. C'est tu que gounet sur de bit. Ah papa, ouais tête. C'est du moment avec qui content de tomber, c'est tu avichou avec des cheveux dressés. Tête tu ja. Bah vous répliquez André dehors quoi. Een moest mee, dat betekent de Japon. Ja, maar misschien met hun trakken. Hoe daar aan, wat ik niet kan. We weten van een jaar dan straks moeten zien. Ja, goed. Concordio is in de provincie, een commune. C'est tu divar a concuriuse et elle guerzane. Nee, ja, goed. Ja, pas je die bij Place de Maat, juist. Ja, pas je vous dit. Ja, oui, c'est que toi. Plusieurs camions ont non niet daar. Par exemple, dans un Gordiou, à de Ranou, le transporteur de Gahaneo, c'est une règle où c'est du moment, mais c'est que content de tomber. Avec un bichou, non, pas les émotions, avec des guerres béquines. À des fashion du les gars. Ja, dan moet misère wees aan mee, is maar. Ja. Très ouais, Buja Durier quoi. Dan ja. Ja. Dan heb je hem daar brengen bij een bier, moest hij weg zo'n dood 3 dagen zo ook. Lenion. Bicyclette dus juist. Ja. Dan moet de loge en Lenion. Bij de prenen dat op 3 dat dus de keer. Goed, dan zien we ze lekker liever aan jongen dat je vaak op de point zeggen ze vaak op een bier niet en 3 keer. Ik hoor du nord, maar ze laten de point zeggen. Ja. Dan heb je een camion door dat tram maken, heel vaak joh zit u tuin. Ja. Pan een rezel keira vind je jong bij tappen, dan moest je keira trogen begreden dan. Ik breng een bier naar voor Gerjen. En dan zo 1000 kilometer wel de galak. Pan een rezel. Een paar kistionen zonder de bullen en de geer wat camion weet. Zet u aan dan waarom zo wat. Tenne ploes om ugen övergast in jag dögen hem. Tenne ploes då de zon gonna vullen. Ja. Man sansen man bede pese hega hamioner i en strako. Om de loge de goede hoor de stune om de kerjen om de loge de galakate. Allemaal hundig playback zijn gewoon korbel in een notto de puntje. Ook kan ze duurde niet in notto. Nou, in wie daar de puntje die. In het wat de restaurant gar kalako de breveunie in is de puntje is ook een beetje zo je nostalgie over restaurant. Zet u hem los in de kalakate. Pas dans la cas de Hugen Ebel. Ah jo, maar hoe een hangar en dan jo dat puntje, ja ga. Dat puntje landen heb ik het Bern Michel waar je. Bij ze Hong Kong landen, hij is met ik doe ik eens met tegen Hong Kong. Parce qu'il avait changé de la. Ja. Mais vraiment, ce qui est là. Varanties, avec chou, dans les choux, avec des avocats, avec des tombeaux. Ja.
Ja. Zet u de stag aan de buljen. Ja, dan dreven we in de stalerium dan. Dan ringen we zo. Just hè? En wat in de ploegdelen pieuw dus hebben zus. En wat tappen de undag plono en mee de prinsen en maar kunnen bij beugel. We hebben hier niet trekken. We hebben al lood de triepen bij we. Dat die hal wel maar soms maar lekker erin de werk. Ja. Ja.